Ik sta hier in een mooi aangelegd parkje in Sluiskil en dat is niet voor niks, want we gaan het vandaag hebben over het woongenot. De gemeente Terneuzen in samenwerking met Clavis en Woongoed en ANZ zijn druk bezig om in de gemeente Terneuzen het woongenot te verhogen en impact te hebben op de samenleving. Gaan wij eens even vragen hoe ze dat willen gaan doen. Ja, iedereen die zich bezighoudt met welzijn en wonen en vooral die combinatie, ja, die is heel belangrijk. En samen de mooie dingen doen in de wijken. En hier in Sluiskil vieren we eigenlijk dat het goed gaat met Sluiskil. Een goed voorbeeld om ook in de rest van de gemeente aan de slag te gaan. Ja, ik kan me ook voorstellen dat het fijn is voor jullie dat Sluiskil nu eens positief in het nieuws komt. Want deze impactwijken als het ware is natuurlijk in de stad Terneuzen al, zijn er 3 geloof ik al geweest. Nu meteen Sluiskil aanpakken. Nou ja, we zijn in Sluiskil al een tijdje bezig. En eigenlijk wat we hier hebben gedaan willen we kopiëren naar andere wijken in Terneuzen. Denk bijvoorbeeld aan Java waar we nou aan de slag zijn. Ook met de woningcorporatie aan ANZ. Maar ook Oud-Landse Hoeven waar we bijvoorbeeld aan de slag gaan met voorzorgcirkels. Dus allemaal mooie voorbeelden die je vooral vanuit de samenwerking moet aanvliegen. Ja. Ik denk dat het heel belangrijk is dat ook ANZ hierbij aansluit. Hè, om de sociale cohesie eigenlijk, hè, het versterken van gemeenschappen. Ik denk dat wij daar eigenlijk heel goed in zijn, inwoners betrekken. Gemeenten en woningcorporaties zich dan ook nog bij aansluiten, dan gaat het helemaal goed, denk ik. Ik denk dat het heel belangrijk is. Ja, ik denk dat het heel goed is dat we met z'n allen de handen ineens slaan, zo op deze manier. Ja, want er worden hier nu allerlei dingen ondertekend en boompjes geplant voor de sociale impact. Maar jij biedt echt sociale impact, hè? Ja, ik sta echt ook hier in de praktijk, ook vanuit in het Meulengat. We hebben eigenlijk een jongerenontmoetingsplek. En we zijn eigenlijk in de preventieve sfeer zijn we voor de jeugd, dat ze laagdrempelig bij ons kunnen binnenstappen. Ja, we moeten toch allemaal impact hebben om het woongenot misschien wel in Sluiskil bijvoorbeeld? Ja, het woongenot, het geluk van de mensen en vooral ook de onderlinge verbondenheid. Dus we willen dat mensen elkaar ook weer ontmoeten. En daar helpen wij een beetje aan mee. Ja.